We gaan eerst naar een feestelijk 24-jarig jubileum, namelijk van het Acta Theater. Dat draait eigenlijk om twee mensen. En dan hakken toen Guido en Gea. Straks het verhaal en een paar optredens. Maar we beginnen met een van de muzikale acts die ze zelf betocht hebben. En dan hakken toen de Sugarberries. Bring me some pork chops and mustard green, shrimp fried rice and some more red beans, lamb chops and cabbage green. Save some of this for you. Cornbread and black-eyed pea, one big piece of American cheese, soup and some tea green tea. This is the dish for me. Well, high-class food that costs so much, rattlesnake and such. Bring me some pork chops and mustard greens. This is the dish for me. Whoa, save some of this for me. Neck bones and native bean, one big pot of some collard green, corn cakes and muffin stew. This is the dish for you. For me. Hot cakes and bacon too. Once in a while some Irish stew. Pigtails and sauerkraut. This will knock you out. Well, high-class food that costs so much, rattlesnake and such. Bring me some pork chops and mustard greens. This is the dish for you. Oh, save some of this for me. Hit it, baby! Fish and some string beans too. Look what I'm about to serve to you. Gumbo and steamed up rice. Boy, don't that sound real nice. Baby. Hot hag on a New Year's Day. Egg blue young the Chinese way. Fish tail and sauerkraut. This will knock you out. Well, high-class food that costs so much, caviar and such. Bring me some pork chops and mustard green. This is the dish for me. Whoa, save some of this for me. Whoa, save some of this for me. Whoa, save some of this for me. Uh-huh. De Sugarberries in Noorderwien live. En er zit een verhaal achter. Want 24 jaar geleden begonnen twee mensen met het Acta Theater. Hoe dat precies zit, dat weten ze zelf beter te vertellen. Guido de Roos, import België ook. En Gea Struksma, een echte liefhebber. Zij troffen elkaar in de leefde van theater. Het vak, het podium. En nu, 24 jaar verder, hebben ze een soort van jubileum hier. En dat willen we toch in Noorderwien een beetje met hun vieren. Vandaar dat ik een aantal optredens van hun jaren. Maar ik natuurlijk even een praatje ga over 24 jaar in het vak. Gea, ik begin even met die. Wie het altijd die grote droom om in het theatervak te leren te komen? Ja, eigenlijk wel, ja. Eigenlijk, ik heb altijd toneel gespeeld. Vanaf mijn 6e jaar altijd wel toneel gespeeld. En toen ik 18 was, toen dacht ik, nou wil ik naar de toneelschool. Maar dat durfde ik eigenlijk niet. En toen zei ik tegen mijn moeder, ik wil eigenlijk wel naar de toneelschool. Nee, zei ze, dat moet je niet doen. Doe maar iets leuks in het onderwijs. Nou, toen heb ik maar eerst in het onderwijs wat gedaan. Maar ja, daar vond ik niks aan. En het was dikke werkloosheid toen, in de jaren 80. Dus toen ben ik begonnen als vrijwilliger bij een jeugdtheatergroepje. En zo is het begonnen. En hoe is het bij jou begonnen, Guido? Ja, ik wilde tekenaar worden, dus iets artistieks. En dat mocht niet natuurlijk. Daar kun je geen brood mee verdienen, dus ik moest iets technisch doen. Dus ik ben iets technisch gaan leren. Maar onderweg kreeg ik wel door dat ik de techniek niet in wilde. En ik wou dus wel lesgeven en ik wou een switch maken, maar dat mocht niet. Nou, omdat het niet mocht, ik denk, nou bekijk het ook maar, ik zoek mijn eigen weg wel. En toen kwam muziek op mijn pad. En door muziek te spelen en de interactie met de mensen werd het ook steeds theatraler. Had ik eigenlijk mijn draai wel gevonden. En waar wie dat? In Leeuwarden heb ik jonge jaren doorgebracht. Maar ik heb in verschillende plaatsen gewoond. En als je dan veel gaat spelen met mensen en gaat jammen. Dan ga je ook het land in. Dus dan ga je eens een keer naar Zwolle, naar Hedon. En dan ga je eens een keer naar Amsterdam. En dan kom je allemaal routinees tegen die al lang spelen. En beroemdheden waar je dan eens een keertje mee samen het podium mag delen. Daar steek je heel veel van op. Ja, en dan wordt het wel duidelijk wat je wilt. Optreden. Ja. Bist toen nog Gea het zien komen, is Gea Dijt zien komen? Hoe is het verhaal? Nou, hij wie een vriend van mijn broer. Dat is het mooie verhaal. Dus hij wie, toen wie hij zoontje of zo, toen kwam hij bij ons thuis. En ik weer 12 jaar, dus ja, toen wie ik nog een beetje jong vanzelf.
En toen hierin wij, ja, daar weer nog geen enkele klik vanzelf. Dat leeftijdsverschil weer te grut. Maar ja, toen 20 jaar later kwamen we Corvette in. En toen werden we allebei skaten. En toen dachten we, nou, dat is wel een leuke vent. Die ken ik toch van vroeger, dacht ik. Nou, dus zo is het gekomen, ja. En dan kom je in dat vak te lonen. Ja, het is een beetje begonnen eigenlijk met theater op de vloer. Spinoza. Ja, theaterdiners eigenlijk. Ja, hè? Ja, eetcafé. ja. Hoe ben je hem daarvan vregen? Nou, we hebben zelf begonnen. We hadden zoiets van, nou, we werken in het wiet bij de theaterdiners. En dat vonden wij net zo leuk. Dat vonden we een beetje onder de maat. Dus we dachten, dat kennen wij zelf beter. Dus we gaan zelf een theaterdiner maken. En we hebben contact zocht met Spinoza. En die werden toen correct on het verbouwen. En die hier een zeeloer, waar ze wat mee wonen. Dus we dachten van, nou, dat is 1 en 1 is 2. Dus zo zijn we bij Spinoza begonnen. Helemaal dat theaterdiner hebben we zelf opgezet. Dat theaterrestaurant Descartes. Wij deden alles zelf in het begin. Het poetsen van het bestek en het indekken van de tafels en de horeca. En alles deden we zelf, behalve de keuken dan. Maar... We praten straks verder hoe 24 hier Acta-theater met deze prachtige meesten hier in de studio. Die heel snel verklaar ik in, maar we krijgen nog een optreden van The Sugarberries. Mijn vrouw is op een dieet, omdat ik met haar mee eet. Voel ik me thuis niet meer thuis. Geen varkenscarbonade, slechts enkel maar salade. Geen lekkernij meer in huis. Oh, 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 wat een pech. Ik ben 10 kilo lichter en mijn eetlust is weg. Mijn vrouw is op een dieet, omdat ik met haar mee eet. Voel ik me thuis niet meer thuis. Wat is het grootste issue in de maatschappij? Veel schokkender nog dan het eerste kievitsei. Het is niet de weersverwachting of de jurk van Maxima. Fake nieuws van Donald Trump en zijn vrouw Melania. Vraag gewoon gerust maar in het rond. Ik durf te wedden dat dit antwoord komt. Mijn vrouw is op een dieet, omdat ik met haar mee eet. Voel ik me thuis niet meer thuis. Geen varkenscarbonade, slechts enkel maar salade. Geen lekkernij meer in huis. Oh, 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 wat een pech. Ik ben 10 kilo lichter en mijn eetlust is weg. Mijn vrouw is op een dieet, omdat ik met haar mee eet. Voel ik me thuis niet meer thuis. Maandags grapefruit, 's morgens en 's middags. Voor de nacht wat grapefruitsap. Dinsdags grapefruit, op een houtje bijten. Al mijn broekenzaken af. Woensdags, donderdags op mijn verzoek. Eventjes wat anders met een grapefruitpannenkoek. Vrijdags tot zondags, dan is het beslist. Dan lig ik lang gestrekt in een vuren houten kiest. 1, 2, 3. Mijn vrouw is op een dieet, omdat ik met haar mee eet. Voel ik me thuis niet meer thuis. Geen varkenscarbonade, slechts enkel maar salade. Geen lekkernij meer in huis. Als ik over rookworst begin, zegt ze 1 hansworst is genoeg, zeg. Meer komt er niet in. Mijn vrouw is op een dieet, omdat ze stiekem troost eet. Komt ze voortdurend weer aan. Oh, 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 ik stel me de vraag. Gaat de liefde van de man nog wel door de maag? Mijn vrouw is op een dieet, omdat ik met haar mee eet. Voel ik me thuis niet. Voel ik me thuis niet. Voel ik me thuis niet meer thuis. Ja, mooi. De Sugarberries hier in de studio. Prachtig mooi optreden dus. En dat had dus alles te krijgen met mijn beide gasten van Joert. Acta-theater, 24 hier Vlien Vogelkoor. Begon ze in een eetcafé Spinoza met theater, diners, alles met elkaar te combineren. Maar ja, dan begin je erom en dan groeit het toch uit. Want uiteindelijk, ja, die dream is misschien ga je wel wat uitkomen met theater, denk ik. Hè? Professioneel zelschap. Wie dat een mijlpaal voor jou of net?
Nou, vanzelf wel, ja. Want ik zie het eigenlijk nog op Squallen doen. Ik die een opleiding, een theateropleiding. En toen het laatste jaar, toen werd ik vregen terug theater. En toen dacht ik van, ja, verdorie, nou, dan mag ik er eigenlijk wel bij wezen. Dus het was wel een beetje moeilijk van zie ik het wel en zie ik het net wel. Maar ik had het toch die in. En ik had een peer voorstellings bij het theater maken. Ja, je mag meer grote voorstellingen maken. Maar Guido, is er voor Dijk zijn eigen punt? Of denk je van, ik ga even... Ja, dat is het wel, ja. Want toen ik Gea tegenkwam, daar hadden we het over zo net. Toen ik Gea tegenkwam, hadden we een enorme klik. Ik ben muzikant dat is mijn achtergrond. En dan weet je hoe het werkt op het podium, het publiek voor je. En dat is fijn, je hebt iets te vertellen. En ja, alles hoe het toegaat op het podium, dat je moet presenteren. Dat je ook jezelf steeds moet evenaren. Daar hadden we een enorme klik in. En, Jet deze BM, jongens, of net? Hallo. Ja. Jo, sorry. Ja, we zitten midden in een interview, hoor. Ja, een al verhit interview, kan ik wel zeggen. Ja, dus ik moet als brandweercommandant Vonk de boel toch eventjes controleren natuurlijk. Ja, hè? Dat het allemaal een beetje goed is, een beetje veilig. Meneer Vonk, Ja. Nu even niet. we zijn even bezig. Nu even niet. Nee, Nu even niet. Even later. Later. Even later. Dat is wel belangrijk. Ja, natuurlijk. tuurlijk. Straks. Dat- Dat is goed. Dan straks. Ja. Ja. Oké. Sorry hoor, sorry. Nou, we hadden dus een enorme klik. Ja, dag. Ga nog meer mee? Ik weet het net. Ja, rare mensen hier in de studio. Nou, dankjewel. Geef verder. Ja, Wat weer het verhaal? Nou, we hadden dus een enorme klik. En Gea die vroeg mij of ik erbij wilde komen bij het theater ook. Hè? Dus, dat is gebeurd. Neem eens op je hoogtepunt qua vaststelling. Ik bedoel, je hebt wel hele mooie skiertnisverhalen in. Hè? Marijke Meus, zeg ik nog. De zaak Hogerhuis. Ja. Maar je bent net benauwd om dat soort grote verhalen op te pakken. Nee, dus. dat vinden we heel interessant. Vooral vanzelf was het over jou het giert, hè, over Friesland. En Marijke Meus is natuurlijk een hele belangrijke persoon geweest in de geschiedenis van Friesland en van Nederland. En ik speel dat al bijna 20 jaar. Dus dat is een part van mezelf worden. En ja, wij horen allebei heel erg van skiertnis. Ja. En wat het een andere grut... ik vond het de opening van het provinciehuis vind ik echt geweldige dag wie dat. Wie en ik maar 4 acteurs. En wij moesten dan de gasten begeleiden van de ene kant naar de andere kant. Hè, de Pomeranten, zeg maar. En en wij hier al jaar een badge voor de beveiliging. Want ja, het weer heel streng beveiligd voor zelfs. Hè, maar de koningin erbij. En er weer een stietschema. Dat weer precies op de seconde, precies. De halve minuut. Op de halve minuut. Ja. En wij hier een paar dingetjes, die moesten wij dwaan. En tussen controle moesten wij in de klaarkamer zitten. Nou, ik dacht, dat doe ik net. Ik denk, wij gaan naar de boeten. Want boeten, daar staan die koren, die staan daar. En dus wij meisjes in 4 tussen de bedrijven deur, wij naar boeten. En wij kwamen naar boeten als Marijke Meu en de troubadour weer erbij en Friso en nog een acteur. En daar barstte een gejuich rond los. Oranje boven, oranje boven. Al die 2000 mensen begonnen te zongen. Nou, het was geweldig. Het was geweldig. Met dat moment, om even een cliché te broeken, van je dok het voor. We hebben dit vak van keersen, hè? Nou, eigenlijk net. Toch het applaus misschien ook wel? Het was een prachtige herinnering en beleving. Maar qua theater wie het net zo heel bijzonder. Voor u net. Nee. Wij moesten die mensen begeleiden. Maar applaus is verslavend, hè? Wij stien in de gang te wachten. En toen dacht ik ineens, oh, wacht even. Als die mensen hier del komen, dan komt Beatrix Jerikdel. Ik dacht, ik ging haar een hand aan. En de dook het even, Beatrix komt erom. Wat is dit voor moois, zei ze. Ik zeg, goedemiddag, ik ben Maria-Louise van Hessenkassel. Ik ben uw voorouder. En ik gaf haar een hand. Dat mag eigenlijk helemaal niet natuurlijk, want volgens protocol mag het niet. Nee. Maar ik denk, ik ben familie van haar in mijn personage. Dus ik doe dat. En ze gaf me heel vriendelijk een hand. En het hele rijtje. En de troubadour was als laatste. Ja. Nou, dat was een prachtige belevenis, ja. Los Parasols, de naam valt leven. Nou ja, dit is het. Live in Noorderwien. Daar eens kijken. Wat een joekel. Dat is een flinke zeg. Zo'n joekel. Krijg je dan, hè? Echt waar. La cucaracha. Kakkelak. Een hele grote cucaracha zit hij zomaar in de keuken. De slipper van mijn moeder heeft hem net geraakt. Ach,
Ach, die arme cucaracha, het is een echte grote flinkert. El met één gebroken pootje, danst hij in het rond. La cucaracha, is zo vreselijk gewond. Waarom is dat, hoe zou dat komen? Hij kruipt ook altijd op de grond. La cucaracha, is zo vreselijk gewond. Waarom is dat, hoe zou dat komen? Hij kruipt ook altijd op de grond. Ja, dat moet je niet doen, hè? Dat is heel gevaarlijk. Nee, er komen problemen van. Oh. Een hele grote cucaracha zat hij zomaar in de kamer. De pumpse van mijn zuster. Spies! Ach, die arme cucaracha, het is een echte grote flinkert. Zelfs met 2 gebroken pootjes danst hij in het rond. La cucaracha, is zo vreselijk gewond. Waarom is dat, hoe zou dat komen? Hij kruipt ook altijd op de grond. La cucaracha, is zo vreselijk gewond. Waarom is dat, hoe zou dat komen? Hij kruipt ook altijd op de grond. Dom. Moet je niet doen op de grond kruipen. Luister maar. Een hele grote cucaracha zat hij zo in de garage. De laarzen van mijn vader. Splash! Ach, die arme cucaracha, het was een echte grote flinkert. Maar met 10 gebroken ribben is die dodelijk verwond. La cucaracha is dodelijk verwond. Waarom is dat, hoe zou dat komen? Ik loop ik altijd op de grond. La cucaracha is zo vreselijk gewond. Waarom is dat, hoe zou dat komen? Ik loop ik altijd op de grond. Ja, maar het is wel een feestdag, jongens, hè? Dat bestaat toch 25 jaar? Ja. Kom op, in de marcheur. Kom op, Theo. Ja, precies. Oh ja. Luister maar, ik verzin nog wat. Sorry, ja. Ja, ik weet het al. Oh ja? Luister. Een hele grote cucaracha zit hier heerlijk in de hemel. Met zijn broertjes en zijn zusjes danst hij in het rond. Ach, die leuke cucaracha, het is een echte grote boffert. Op zijn blote voetjes danst hij in het rond. La cucaracha, is zo vreselijk gewond. Waarom is dat, hoe zou dat komen? Hij kruipt niet langer op de grond, maar in de hemel is zo heerlijk gezond. Waarom is dat, hoe zou dat komen? Hij kruipt niet langer op de grond, maar in de hemel. Dag cucaracha, met je broertje en je zusje en je vader en je moeder en je oom en je tante. De kakkelak in de hemel komen, dan is er voor jou ook nog hoop. Los Parasols, hier live in Noordwien. Nogmaals, hadden we te krijgen met het 24-jarige jubileum van het Acta Theater. Guido en Gea hier op de bank, want ja, daar binnen de founding fathers, om het zo maar eens uit te drukken. Even nog die muziekgroepen, maar heb je nog meer van dit soort zeldschappen, of is dit het wel, deze twee? Nee, we doen Martin Biden vanzelf nog. Hè, Mick and Sugar, daar ben ik mij begonnen ooit. En daar heb ik een heel breed repertoire. Veskes van de Beatles, maar ik veskes voor oude Rijn, echt voor oude meisjes. Waar we een speciaal programma over 4, 5 mei. Ja. Waar we een heel programma met Christnummers. Dus ja, van alles wat. We hebben echt een speciale Christ act, met 4 meisjes. Dus dan doen we de bekende kerstliedjes, maar dan wel met een kwinkslag. Hè? Dus wel even met wat theater erbij en wat grappen en grollen. Ja. We maken ook cabaret op maat. Dat doen we ook voor gezelschappen. Maar ook door op straattheaters op te treden. En dicht op de mensen. En dat is wat ons allebei heel erg ligt. Dicht op de mensen, dat contact. Ja. Het heeft ons er doorheen gesleept. Ja. En wij slepen deze uitzending nog even terug in mijn prachtig optreden van de Los Parasols. Wel, beste mensen, luister goed dus allemaal. Dit is een moeilijk liedje, want het is een heel verhaal. Over liefde en verleiding, dus eigenlijk banaal. En ook nog eens geschreven in een moeilijke taal. Het Spaans is eigenlijk niet te volgen. Met woorden als pequeño raak ik van mijn apropos. In het Spaans kun je alleen maar converseren. Van de Mississippi tot de Golf van Mexico. Mexico, Mexico, oh, Mexico, Mexico, Mexico. Señor, señorita en 1, 2, 3. Diego Maradona, 4, 5 en ook 6. Julio Iglesias komt niet uit Ecuador. Feliz Navidad, mag ik een taco por favor. Nee, het Spaans is eigenlijk niet te volgen. Met woorden als pequeño raak ik van mijn apropos. In het Spaans kun je alleen maar converseren. Van de Mississippi tot de Golf van Mexico. Mexico, Mexico, oh, Mexico, Mexico, Mexico. Hey, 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 Mexico, hey.
Mexico, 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 oh, Mexico, Mexico, Mexico. Wel, beste mensen, luister goed eens allemaal. Dit is een moeilijk liedje, want het is een heel verhaal over liefde en verleiding, dus eigenlijk banaal. En ook nog eens geschreven in een moeilijke taal. In het Spaans is het eigenlijk niet te volgen, met woorden als pequeño raak van mijn apropos. In het Spaans kun je alleen maar converseren, van de Mississippi tot de Golf van Mexico. Mexico, Mexico, oh, Mexico, Mexico, Mexico. Señor, señorita en 1, 2, 3. Diego Maradona, 4, 5 en ook 6. Julio Iglesias komt niet uit Ecuador. Feliz Navidad, mag ik een tak op voor. Nee, het Spaans is eigenlijk niet te volgen, met woorden als pequeño raak ik van mijn apropos. In het Spaans kun je alleen maar converseren, van de Mississippi tot de Golf van Mexico. Mexico, Mexico, oh, Mexico, Mexico, Mexico. Hey, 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 Mexico. Hey, hey, Mexico. Hey, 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 Mexico. M-E-X-I-C. N-O. Ja, leuk. In de studio hier, de Los Parasols. Straks nog meer optredens van, ja, prachtig duo. 24 hier met actetheater, onderwijs. Moeilijke periode, hoor natuurlijk. Met dat hele COVID-verhaal. Je had hoe leeft. Ja. Hij moet zwargen hoor trouwens, tijdens die periode. Ja, nou wel een beetje, maar ja. Dit wil je besteden. Ja, het wil je besteden. Maar we kregen al jaren opdrachten. We hebben zelf een filmopdracht dienen. En dan waren we dat zelf initieerd. Van... Ik heb Wat geen is dit idee. nou weer? Ja, wat Ik is heb dat? echt geen idee. Wat zit je nou te duren met die kruiwagen? Ja, wat doe je nou met die kruiwagen? Die moet toch ook? Wat moet dat ook? Wat moet dat ook? Wat moet dat ook? Wat is dit hier? Wat is dit hier? Wat is dit hier? Ja, we Wat zitten zijn midden in een jullie aan het interview. Wat is dit voor man? Jullie eigenlijk? We zitten midden in een interview, ja. Interview? doen? Ja, interview, waarom jullie? Waarom wij niet? Hè? Jullie? Waarom? Ja, waarom willen jullie? Wij moeten altijd aan het vallen. Wij bestaan- En jullie zitten hier een beetje met de Wij bestaan 25 jaar, ja. Wij willen ook op tv. Nou, ga dan maar eens. Nou, even zwaaien. Even zwaaien. Maar even zwaaien. Ja, Zwaai maar even, ja. Ja. En nou opzouten. Wij willen ook op tv. En nou Ja, opzouten. nou, je bent Hey, wel- kijk. 20 jaar. Wat Ja. een mooi vijvertje. Wat de een mooi kronen meteen. vijvertje. Ja, ga maar weg. Wij zijn te Hier. klein. Dag. Wij mogen niet op tv. Ja, zo kom je terug het heet. Ja. Hoe zou je hem de toekomst met je bij? Hij een plan, grote lijn of dit gewoon terugzetten? Nou, wij hebben een stichting oprichten, want wij willen graag onze eigen dingen uitbrengen. We hebben nu 25 jaar hebben wij in opdracht gewerkt voor de overheden en bedrijven en particulieren. Altijd voor een oor, hè? Altijd voor een oor. En Ja. we hier zoiets, ja, we hadden zelf ik ideeën. Dus we hebben afgelopen zomer hebben we een voorstelling gemaakt in het Leeuwardenbos, Heem Him Home. Over ontheemding en thuiskomen. En dat was een hele leuke voorstelling, ondanks dat het een zwaar thema was. En dat is een beetje wat we in de komende jaren willen voortzetten. Dus regelmatig een eigen voorstelling uitbrengen. En meisje beiden. Maar in beiden. Ja, en met onze acteurs. Want samen zijn met z'n 15 acteurs en actrices. Wij zijn aan de motor, maar we hebben ze even zo goed wel nodig. Ja. Trokje, je bent een gouden duo. Dank u wel. Dankjewel. Ah, we zijn nog net helemaal klaar mee. Dit is nog een keer. De Sugarberries. Cincinnati dancing pig, he's the barnyard Mr. Big. Cincinnati dancing pig with his riggedy jiggedy jiggedy jig, jiggy jig jig. Children yell and clap and sing when he does his back and wing. Cincinnati dancing pig with his riggedy jiggedy jiggedy jig, jiggy jig jig. Dancing bears and kangaroos have a lot on the ball, but until you seen that remarkable pig, you ain't seen nothing at all. From Duluth to Birmingham, he's the pork chop Dapper Dan. He's the keenest self-made ham, Cincinnati dancing pig with a jiggity jiggity jig jig jig. Woo-hoo! Yeah. Come on, piggy, dance. Yee-hoo! Yeah. Yeah.
Cincinnati dancing pig. He's the barnyard Mr. Big. Cincinnati dancing pig with his riggedy jiggedy jiggedy jig, jiggy jig jig. Children yell and clap and sing when he does his buck and wing. Cincinnati dancing pig with his riggedy jiggedy jiggedy jig, jiggy jig jig. Dancing bears and kangaroos have a lot on the ball, but until you've seen that remarkable pig, you ain't seen nothing at all. From Duluth to Birmingham, he's the pork chop Dapper Dan. He's the keenest self-made ham, Cincinnati dancing pig with his riggedy, with his jiggedy jig jig jig. Woo-hoo! Yeah, piggy. Yeehaw! Zin, ik ga de putten uit. Ik ga skimmen noord. Ik ga je zin om nog te schreppen. Ik heb het al te vaak bezocht. Hey, hey. Ik ga je zin, ik ga de putten uit. Ik ga skimmen noord. Ik ga je zin om nog te stressen. Ik heb het al te vaak bezocht. Altijd maar draven, vleren, altijd maar in het spier. Op dit stuidel, ik je fluit, ging het toch nog in de muur. Ik ga je zin, ik ga de putten uit, ik ga skimmen noord. Ik ga je zin om nog te schreppen, ik heb het al te vaak. Hoe lekker lizen, maar de voeten op de bank. Hoe niet missen ze. Hoe lekker lizen, maar de voeten op de bank. Hoe niet missen ze. Ik ga je zin, ik ga de putten uit. Ik ga skimmen noord. Ik ga je zin om nog te schreppen. Ik heb het al te vaak bezocht. Hoe lekker lezen maar de voeten op de bank. Hoe niet missen ze. Nou. Hoe lekker lezen maar de voeten op de bank. Hoe niet missen ze. Kijk je zin, ik ga de putten uit. Ik ga skimmen noord. Ik ga je zin om nog te schreppen. Ik ga me noord.